het programma Gewest Friesland. Dat doen we alle sneunte doen. Let we hem wat beelden zien. Zat hij jet iets verschijnen in het programma van gewest tot gewest. Dat weer een nationaal programma. Maar eigenlijk waren het hier maken, want Johan van der Zee, hij zit hier. Hij weer een van, eigenlijk de voornaamste makker van de Friese programma-onderdelen. De makkerste tik vanuit Friesland. Hè? Ja, dat moest ik. Ja. Ik ben in Greens toen ik bij de Rono werkte. En mijn verhuizing naar Friesland is door de NTS, de Nederlandse Televisiestichting, betellen. Ja. Want dat weer dus echt de eerste wenning in de provincie. Ja. Dat weer voor Hilversum. Ik wel wat nice. Ja, nou ja, dat vond dus mijn eerste baas. Die vond dat heel noodzakelijk. Er is letterlijk wel een hele discussie geweest in de redactie. Dat men vond dat wij eigenlijk in Hilversum in een redactie zitten moesten. Ja. En daar had een aantal oud-collega's van mij en ik hadden ook het in verzet. Want wij vonden dat er vanuit de provincie werken wij. Ja, dat meer, wie is bereikbaarder van. Ja. Show je ik meer van de problemen. Van, Meneer Schutenhelm, de voorzitter, doet ik bij de televisiekamer. Die zei, ja, maar u krijgt later een eigen kantoor en een secretaresse en eigen technische faciliteiten. Want u bent het begin van regionale televisie. Ja. Daar is dus nooit het van komen. Nee. Oh, dat hier wel kennen natuurlijk. Dat hier, ja. Dat wat jij er aan. Ja, want het is in wezen een regionale televisie, was het makkelijkst. Ja, nou ja, maar wel voor het hele land. Ja. En bij de Kamer van Onderwerpen zijn we altijd het maat ek. Maar dat zei Willem Duizek, maar in Zeeland wat het in het echt leuk vinden. Ja, nou, dan zien we dit probleem met jongetje 87. Dan zie je dat je het probleem hebt van de skippen die het in de havens van Snits. Van Snits lezen en van Ljouwert en van want oerel lezen van die skipjes en wat maken we ermee. Toen zijn ze van, we zeggen we ze kwijt worden. Ja. En nu ze kennen wel lezen, want het is wel een mooi beeld. Mooi gezicht, ja. Maar daar komt ik alleen maar op omdat je wenst en omdat het jost. Ja, nou ja, er kwam een boek uit. Ja. En daar was een programma over maken. Maar Ate de Jong? Ja, die had een boek ter geschreven. En dat jest dan. En dan jest erheen. Ja. En dan komt ze meestal als meester en zijn vrouw komt zien. Ja. En dan jest dat de burgemeesters op zijn manier snekers praten. Snekers, ja. Dat wil ik net even vertellen, want we moeten eerst even de zien. Ja. Dit programma uit de jongetje 87 over de Westkippen in Snits. Ja, je bent er op bureau gebracht en dan weet je ook niet beter. Als wij een huis zien, nou dat is €1000 voor ons. Maar een eettafel bijvoorbeeld zie ik niet. Nee, wij eten gewoon met bot op een schoot. Dat is altijd zo geweest. En dat is ons gewoond, hè. Af op de grond zitten met bot op een schoot. Het eet je lekker hoor. En altijd de pet op, hè? Ja, de pet. Ja, waar ik ben is de pet ook. De pet kan niet buiten mij en ik kan niet buiten de pet. Zo zit dat. Nou, dat is morgens het eerste en s'avonds het laatste. En ze kennen me ook niet anders bij de pet hoor. In een huis ook altijd? Altijd de pet op. Ja, ik heb hem nooit af. Dat gaat s'avonds af en eerder niet. Als ik op bed ga, gaat de pet af. Maar s'morgens het eerste weer op. Dat kan ik niet buiten. En de oorringjes, dat hoort er ook bij? Dat hoort er helemaal bij. Nou, dat heb ik van kleins af ook al. Die oorringjes. Dat zei ik net, ik ben wel eens veranderd van grootte en lengte, maar... En de kleindochters zei ze ook allemaal. Allemaal. Ik vond gewoon dat hoort erbij. Het ze nog aan de wal wonen of niet, het blijven toch je kleinkinders. En ze horen eigenlijk op het schip, dus ze bent van het schip, laat me het zo zeggen. U bent er ook wel trots op, hè? Ja, nou en af, ik wel. Ze mag best weten waar ik voor kom, hoor. Ik heb helemaal geen probleem met. Ook nooit had. Alleen je wordt er altijd niet naar behandeld natuurlijk, maar dat is een ander punt. Dat met de gemeente klopt altijd niet. Ik ben een stadskipper. Wij liggen op een uitsterfsysteem. Een uitsterfsysteem houdt in dat we moeten verdwijnen. Dat houdt een uitsterfsysteem in. Maar nu heb ik een vraag aan de burgemeester. Ik hoorde gisteravond op de televisie
en dat wij zo'n gastvrij land zijn. Van minister Brinkman. Maar ik snap niet dat wij dan niet in de samenleving passen. Want ze houden ons altijd buiten de samenleving. Nu liggen ze er nog. Een stuk of 10 woonschepen in de stadsgrachten van Sneek. Over een paar jaar niet meer. De gemeente heeft een uitsterfsysteem bedacht. Tot hun dood mogen de bewoners op het schip blijven. Daarna is het afgelopen. De kinderen mogen er bijvoorbeeld niet intrekken. Waar Klaas en Sietske Meester nu liggen, lagen vroeger 15 schepen. Het wordt er al leeg. Behalve zomers dan. Tegen pleziervaart schijnt niemand wat te hebben. Wij zijn een ras. Wij zijn er grootgebracht op de gemeentereining van de stadden. Op de Mesveld. Daar zijn wij geboren. Daar hebben we de laatste jaren altijd geleefd. Dat was in gemeente Sneek. Dat was in Drachten. Dat was in Heerenveen. Dat was in de Lemmer. Wij zijn op het afstand grootgebracht. Want daar waren de woonwagenkampen en de woonschiphavens. Anders heb ik ze nooit gekend. En nu liggen wij in de stad. Nou worden wij met een uitsterfbeleid geconfronteerd. Wij moeten gewoon uitsterven. En Nederland is zo'n gastvrij land. Het gaat niet om schepen, het gaat om mensen. Ze zeggen dan, ja, die woonschepen willen we kwijt. Dat is flauwekul. Dat is niet waar. Ze willen de mensen kwijt. Als je wat ouder wordt, dan stoort het je wel eens. Hoor. Vooral een heleboel dingen. Als je dan nu de winkel stuurt worden, zo wat. Ik weet dat ik het er nu zei. Hè. En dan zagen ze me voor zigeuner en dan zeiden ze, ja, we willen niks met zigeuners te maken. Hè. Dus dan kon je eruit gaan. Nou, zulke dingen ben niet leuk. En later dan stoort je dat wel, hoor. Want meisjes ook, waar ik wel met op school was, ben die school niet eruit voor school is en skipperskloten. Nou. Ja, ik pakte ze natuurlijk wel, daar niet van, maar het stoorde je toch wel. Dat is niet leuk, nou, zulke dingen. Nu hebben wij dat boek gemaakt. En dat is ook een hele mooie uitkomst voor de burger. Die kan er daar een hoop uit lezen. Wij, als skippers zijnde, wij hebben het niet moeilijk. Want het interesseert mij heel weinig, hoor, wat er gebeurt met mij. Want ik heb mijn leven gehad, hoor. Dat maakt voor mij niks meer uit. Maar de nabestaanden, die kinderen die van ons, die worden allemaal in de zijk gedrukt. Door B&W en gemeenten. De samenspel is er niet. Die kan ik nooit terugvinden. Want als ik de burgemeester nog vraag om een antwoord, waarom dat wij niet in de samenleving passen, kan hij me daar geen antwoord op geven. Dat verlang ik ook niet van hem, maar hij mag hem het later ook geven. Want we hoeven hier geen discussie aan te gaan. En hierbij wil ik de burgemeester even een boek overhandigen. En ik hoop dat u er een hoop op bij zult. Ja, en ik hoop dat ik een keer commentaar heb. Ja. Oké. Nee, kunt u nu wat zeggen? Oh, dat wil ik best. Ja? Dat kan. Dan moet u hier denk ik voor de microfoon. Wij wonen op het water, verhalen en foto's van woonskipbewoners in Sneek. Als ik dat ze lees, dan zeg ik, ja, we zijn in Sneek en wij verstaan het en wij praten het. We praten het ook. Het is een verhaal van woonskipbewoners. Maar je kan er vanzelf ook zeggen, het is een verhaal van Sneekers. En ik moet wel zeggen, het zijn natuurlijk serieuze dingen, die we ook van meester gehoord hebben. Dat zijn voor de gemeente ook serieuze dingen. Het zijn net dingen die we altijd makkelijk even oplossen kunnen. Maar wij willen wel graag ons best doen. En wij proberen dat met de mensen samen te doen. En ik zou zeggen, daar hou ik dan maar op. Geweldig gefeliciteerd met het tot stand komen van dit boek aan de coördinatrice, de schrijver en de meesten die eraan meedien hebben. Ik vind het geweldig. Ik hoop dat dit net blijft bij 1 exemplaar dat ik gekregen heb, of bij een paar exemplaren die in de winkel komen of zo. Maar dat dit echt een boek wordt dat door veel mensen hier in Sneek lezen wordt. En dat we ze op die manier ook wat meer van elkaar begrijpen en wat meer waardering voor elkaar krijgen. Dank je wel. Hij zo
Als de skipper Klaas Meester speelde op zijn klavier, zingt zijn kleinzoon bij de Soundmix Show. Winnaar van de Pats Boom Show, Klaas de Vries, treedt op bij de uitreiking van het boek. Daar is de haven, daar is de haven, waar je altijd horen komt. We gaan naar boord, de magade, nou gaat de draven, en aan de horizon leidt er bewoord. Naast de schepen in de stad heeft Sneek ook een woonschepenhaven met 40 lichtplaatsen. Weliswaar een hele verbetering na de vorige haven, die echt nog aan een vuilnisbelt lag. Maar normale wijkvoorzieningen zijn er niet. En het is er heel moeilijk om er een lichtplaats te krijgen. Maar dat is leuk wat je vertelt over dat kinderen. Nee? Ja hoor, en hoe. Ja, maar eerst even zo denk echt waar. Lena, waarom heb je dat boek bedacht? Nou, in eerste instantie omdat ik in mijn werk heel veel mensen hier in woonschepenhaven tegenkom. En ik merk dat bijna iedereen geboren en getogen is op een schip. En dat het echt in het bloed zit. Dat het niet een kwestie is van kiezen tussen een schip of een huis. Maar je hoort gewoon thuis op het schip. En ik merk dan ook in mijn werk dat de gemeente daar niet altijd niet veel begrip voor heeft. Maar ook mensen soms dwingen om in een huis te wonen, terwijl ze op het water horen. En ik vond het heel belangrijk dat meer mensen, niet alleen gemeenteambtenaren en politici, maar ook de burgers, mensen aan de wal, meer zouden weten over het wonen op een schip. Ik vind het prachtig, omdat wij nou ook eens in de publiciteit komen van de schepen. En dan weten ze ook eens hoe wij leven en reageren. Want wij hebben een hele hoop mensen hier in Sneek die op ons tegen waren. Maar nu krijgen we een hele hoop vrienden onder het water met elkaar. Was het voorheen anders dan, die vriendschap? Ja hoor, nou dat boek uit is, want ik ga hier naar het kinderen en zo, nou dat boek uit is, nou hebben ze mij geregeld aan en prachtig en zo en wat wonen jullie mooi. Ja, het is hartstikke gezellig. Maar kijk, dat is nog maar 30% hoor. Ja, maar ja, het komt er toch in. Dat gaat beter. Maar als je krijgt toch een beetje inzicht. Omdat wij zeggen, iets voor gevochten hebben, maar we gewonnen hebben dan, laat ik het zo zeggen. Dus en nu denken ze bij de bereiking, hé, die hebben het toch mooi voor elkaar met elkaar daar op de woonschepen hebben. Nou, er wordt de laatste jaren meer naar ons omgekeken. Eerst wordt er nooit naar ons gekeken niet. Dan interesseert ja, zeg maar de mensen. Als nu een burger daar leest, bijvoorbeeld nou iemand van de wal, nou, dan weet je ook ongeveer hoe het is. Maar hier zitten ook nou vriendjes. Dat zijn kinderen van de wal. Dus dat was eerst nooit zo. Er waren de zilvervloot mensen, er kwam geen een naar ons te kijken. Zeg maar. Dat was eerst nooit zo. Dat was er dus echte wel. vrienden van de wal had je nooit. Het was meer onder elkaar. Dat was er wel, maar dan ging je van plaats tot plaats, dus je had geen vastigheid. Nee, je was niet vreemd. Als je vroeger ook als je dus verkering had met een meisje of je ging ergens naartoe en dan lag je 14 dagen en dan zei mijn vader nou, de touwen los. En dan gingen we zo weer een 100 kilometer verder soms. Of niet? En dan was de verkering weer En dan was de verkering ook uit, ja. En zoals voor jullie, hoe is het voor jullie om te wonen op een schip? Oh, mooi. Wat wil je zelf later? Nou, ook op een schip. Jij wil ook op het schip. Mag dat later? Ja, wel. Wel? Ja, ik dacht wel. Is dat zo? Want er is eigenlijk een uitstervingsregeling. Nou, de jeugd van tegenwoordig dus, zoals deze jongens dan, die ben nog niet echt mee grootgebracht zeg maar, met het varen en het reizen en het trekken, laat ik het zo zeggen. Want dit is dus een woonschiphaven, maar je kan het gerust bekijken als gewoon een, mensen die gewoon zeg maar, aan de wal wonen, waar dus een partijtje flatten gemaakt worden. Ja. En daar zetten ze dus mensen neer. En dit is een pracht van een haven, daar gaat het niet om. Ik denk dat het mooiste van Nederland is. Maar ik zou dus ook wel eens graag willen hebben dat de mensen op andere schepen, die er dus veel moeilijker voor staan, hier, dus andere gemeentes, dat daar dus ook eens iets voor gedaan werd. Dat die mensen ook niet, zoals in Balswerd ook, daar liggen mensen die liggen in de drek, tot zover in de drek. Ja. En ik bedoel in Emmeloord, zelfs familie van mij, en Zwolle.
En een tante van mij is laatst nog komen te vallen, dus van zijn ogen trap af. De been op 3-4 plaatsen gebroken. En ik denk dat daar ook eens meer voorzieningen voor moeten komen. Maar nog gaat je tante niet van het schip. Nee, ze trotseren ieder gevaar om nog aan boord te blijven. Als je dus in een nieuwbouwwijk, daar worden ook kinders en die krijgen weer kinders. En die gaan weer trouwen. Dan wordt er weer nieuwbouw bijgezet. Wordt weer een stuk grond vrijgemaakt. Komen weer huizen bij. Ja, maar dat is hier Maar niet hier leven ze echt op een uitzettingssysteem. Er moet hier iemand eerst doodgaan voordat er een kind weer in dat schip plaats kan nemen. En dat is dus iets dat vind ik ook helemaal niet klopt. Dan moeten ze daar ook, ik vind, als deze haven is gebouwd, kost miljoenen. Dan vind ik, als de plaats te weinig zou worden en hier zijn mensen die recht op een plaats hebben dus. Dan vind ik, dan moet er ook weer een stuk haven mee aangebouwd worden. Dat doen ze met huizen ook. Haar jongen gaat varen, zij staat op de brug. Over de 6 jaren keer ik weer bij jou terug. Hoor je het ruisen der golven? Hoor je het lied van de zee? Vaar met me mee om de wereld heen. Kom rustig en ga met me mee. Vaar met me mee om de wereld. Ja, prachtig hè, van Haarsma Buma. Hij praat eigenlijk nooit snitsers, maar doe in. Ja, wij winder. Ja, oh, daar komen. Oh, ik dacht omdat dat bij die soort mensen weer. Ja, ik wel, maar ik bedoel, ja, hij vond het ook wel leuk dat wij er winnen. En dat zat hier. Ja. En dit, ik had het toen Jere, mijn stagiaire, maken, die leest de tekst. Hij die Lobato, hoe je het zei. Maar die van een deel was ziek. Dus toen heb ik weer interviews maken. Moest soms ook wel eens, want je had wel afspraken op een bepaald moment. Ja, je moet het dan wezen. Ja. Want we beginnen te kijken over Jere en Hilversum. Hoe vaak zoest je in je leven heen en weer naar Hilversum rijden? Heel vaak. Ja, ik had een jaar lang heb ik eindredacteur geweest. Toen weer mijn eindredacteur weer oorspant. En die ging ik elke dag. En dat, dan vreet ik het ook wel gewoon. Wie kan je zalig. Dat is goed. Zeiden ze al, het boek dat uitkwam, dat weer de oorlering van deze reportage te maken zien. Nou, dan kon je weer op een andere manier dat doen. We gaan nu naar een onderwerp waar de ankers de oorlering weer, denk ik. Dat heb ik net maken. Nee. Dit komt uit 1981, maar dat haast het ik net maken. Maar daarom is het correct. Maar de ankers weer wel de oorlering natuurlijk. Ja, dat denk ik wel, ja. Want ik weet er eigenlijk een hele beetje van. Het is dus onbeen of zo. Meest klimmen in akker. Dat meest, ja. Ik ga het net maken. En ik weet echt net hoe het bij u landen komt. Dat had 30 jaar, 40 jaar had dat Fries kampioenschap mastklimmen. Ja, dat weet ik. Maar, ik ga het net maken, dus. Net maken. Nee. Nou, dat is jou er eerst even. Ja. We hebben even op het ogenblik een pauze van ongeveer 1,5 minuut. En dan gaan ze er even nieuwe prijsjes in. Mastklimmen is in Friesland. Voor de 9e achtereenvolgende maal vond in Akkrum het kampioenschap mastklimmen plaats. Het is een sport die bij uitstek geschikt is voor kinderen. Maar er doen ook bekende vieljeppers, dat zijn polstok-verspringers mee, die in nog geen 5 seconden een 7 meter hoge paal beklimmen. Vervolgd door haar zusje Ingrid Nijdam. Dan hebben we, als ik goed geteld heb, 3 Nijdam boven in de mastwater lijkt het een heel behoorlijk aantal. Bedankt familie Nijdam voor die grote inschrijving. 1, 2 en ja, naar boven. We gaan eens kijken wat Sabine Nijdam van terecht brengt. Thea Nijdam, haar jongere zusje, is inmiddels al vrij snel naar boven gegaan. Ik zou zeggen, dan komt er één familie, dit zal ook wel goed komen. Ik denk ook wel dat het lukt. Ik zie de mevrouw Mulder, begin ook eens even te klappen, mevrouw Mulder. En de hele familie, want die mensen moet boven komen, hè. Kijk eens even rustig, dan hangt een paar Noorse sokken voor je vader. Orne Nijland. Probeer die sokken te pakken. Ja!
even, hè. Probeer het nog even dat het lukt. Want het wiel is dichterbij dan je denkt. En ja, ze redt het. Oh, schitterend. Wat een schitterend moment. En oh, wat is dit een hoogtepunt. Ik zei het al, het topje van de mast is dichterbij dan ziet dat denkt. En dan was het allemaal. Blijf ik nou rustig even staan, er is eigenlijk niks aan de hand. Het enige wat het ogenblik even tegen zit is een klein buitje. Zodra het buitje wat minder is, gaat er iemand naar boven op de masten drogen voor de volgende deelnemers. Hij heeft een eerste tijdstand van 4:61 en we zijn paraat. 1, 2 en ja! Ja, en dan gaat hij. En een geweldige stijl gaat hij naar boven. Er wordt een verbetering van de 4:61 bewegen die hij had. Oh! Wat jammer, wat ik te snel heb. Jij hebt een heel publiek wat op het ogenblik staat te schreeuwen. En daar gaan we mensen. Deze jongen uit Haarlem, die gaat gewoon omhoog. En een eerste prijs voor deze man. Klaas Keizer uit Tollemerpomp. Een schitterend applaus krijgt hij hiermee. Een donderende ovatie ook van zijn concurrenten. Willen alle 3 de kampioenen nog even bij elkaar gaan staan voor een foto. Wat er nog is, een ovationeel applaus voor de 3 kampioenen van het Friese kampioenschap. Het is afgelopen Fries kampioenschap maastklimmen hier in Akkeren. En hij krijgt een beker. Meestklimmen in Akkeren op een reinige dij, maar dat maken die vierleppers al je niks uit, want die kon heel leuk klimmen. Siebe maar zo je daarom in. En je ziet de gebroeders Anker nog in, doet ze jeugdig wien. En die vertellen en die maken geestelijk alle mensen die aan het klimmen wien, maken ze ouw op een of andere manier, omdat ik een gezellige dij van de meid zien. Meer weet ik net. Nee. Dit wordt ik net zo lang. Dit wordt 3 minuten 50. Ja, dat is, ja. Nee, maar er komt wel nog steeds een allemachtig soort mensen naar bouwen. Ja. Dus dat is binnen een van die evenementen in Friesland die dan altijd besteden. En die dus van gewest tot gewest kwamen op een of andere manier. Al maken Johan van der Zee het net al zelf. Van gewest tot gewest, die programma's wat er voor Friesland in ziet, die lid wij zijn in het programma Gewest Friesland. En dat is de Nijweek weer. Want dan.